We gaan verder met Kees-Jan van de Herik van het Waterschap over Ooije-Wansum. Ik denk het meest recente grootschalige herinrichtingsproject. Ja, goedemiddag allemaal. Mijn naam is Kees-Jan van der Herik. Namens het Waterschap Limburg neem ik jullie mee naar een herinrichtingsproject. Ooije-Wansum inderdaad. Maar ook een klein doorkijkje naar wat er in Well aan de Maas allemaal gebeurt. En we brengen het eigenlijk ook in de context van welke grote transformatie de Maas voor gesteld staat. En ik neem jullie gewoon even mee in de geschiedenis van de Noordelijke Maasvallei. Laat zien waar we vandaan komen. En waarom we de afweging hebben gemaakt om dit soort grootschalige projecten op deze manier aan te pakken. Nou, de Maasvallei, we zitten in het noorden van Limburg. Dat is een plek waar de Maasvallei van een hele brede plassenmaas overgaat in een vrij smal maasdal. Dan wordt het echt een valleirivier. Dat zie je ook op de hoogtekaart en in het landschap. Jullie zagen net die foto al, dan zie je opeens dat die oevers van de rivier hoog boven de rivier uit tornen. En het is echt een vallei. Er heeft iemand er wel eens de Maas Canyon genoemd, dat is misschien wat overdreven. Maar uitvergroot op de hoogtekaart is het toch echt een soort gangetje waar de Maas ingaat. En als je daar ook met je fiets voorbij gaat, dan zie je hem ook echt in de diepte liggen. Die ontstaanswijze van die Maas daar is vrij complex. Een mooi verhaal eigenlijk hoe dat in het verleden is gegaan. Het is een combinatie van ijstijden die gigantische hoeveelheden materiaal met een vlechtsysteem daar brachten. Vervolgens in warme perioden kronkelde die rivier. En dat ging weer dwars door dat materiaal heen van die ijstijd. En tijdens die ijstijden, waar er helemaal geen vegetatie was, was de grote vrijheid voor de wind om materiaal te verplaatsen. En ontstonden er eigenlijk naast al die geulpatronen ook rivierduinen. En eigenlijk dat stelsel van rivierduinen, geulpatronen en oude meanders. En ook nog, ja, dat hoort er ook nog een beetje bij dat het landschap daar langzaam omhoog gaat. Dat heeft een terrassenlandschap gevormd. Wat wonderwel nog vrijwel intact daar ligt. Dus je zit daar in een soort fossiel riviersysteem. Niet als de grote rivieren in ons land die iedere keer hun eigen loop weer opruimden en steeds weer nieuwe loop kozen. Maar deze loop ligt er eigenlijk al heel lang op deze manier. Hij is alleen wat dieper in het landschap verzeild geraakt. En het beste voorbeeld in de huidige periode gebruik ik om even te laten zien wat voor landschap het is. Dat is zo'n bergbeek die met volle snelheid uit de berg komt. Nou, dat staat een beetje symbool voor de ijstijd. Hè. Grote hoeveelheid materiaal werd daar in een groot grindbed werd daar afgezet. En je ziet ook nog alle sporen van de rivier toen die wild was en heel veel water afvoerde. Maar dit is dan de periode na de ijstijd die je ziet. En zie je nog één klein stroompje tussen al die oude opgeheven terrassen liggen. Dit was een beetje als een beeld voor hoe het grote proces in zijn gang ging. Zoals ik al zei, dat patroon wat die oude rivier heeft achtergelaten na miljoenen jaren van vorming, dat ligt daar eigenlijk nog volmaakt intact in de ondergrond. Dus als je de hoogtekaart bekijkt, zie je die oude rivier met al zijn geulen nog volledig liggen. Je ziet ook heel mooi de patronen van die rivierduinen. En in dit landschap werd al heel vroeg gewoond. Dit is een reconstructie die we gemaakt hebben van de steentijd. En in dat landschap waar eigenlijk de oude geulen langzaam aan het verlanden waren en waar de Maas één geul koos, in dat landschap moeten mensen al geleefd hebben. We hebben er namelijk heel veel sporen van gevonden tijdens onze archeologische onderzoeken. En men kon ook dankzij die hoge terrasranden heel dicht op de rivier wonen. Want de rivier zelf bood eigenlijk al bescherming tegen hoogwater. Dus je hoeft niet heel ver van de rivier af te zitten om veilig te zitten. Je kon gewoon op één terrasje hoger je kamp opwerpen en je bever gaan roosteren. Dit is een foto van Venlo in de periode dat de rivier nog niet gestuwd is. En dan zie je eigenlijk dat die terrassen nog veel herkenbaarder zijn dan ze in het huidige landschap herkenbaar zijn. Die rivier had toen natuurlijke waterstanden. En bijzonder genoeg is eigenlijk dat we in die periode een probleem kregen met laagwater. Wij hebben vooral problemen met hoogwater. Laagwater begint langzaam ook op de agenda te komen. Maar ruim 100 jaar geleden, was laagwater het probleem.
is een heel groot rivierproject geweest destijds. Al die kaarten die kan je nog steeds terugvinden, hoe ze toen plannen aan het maken waren. En dan maakt ze dit soort grote schema's van hoe in de maanden van elk jaar de waterstand was. En groen was dan bevaarbaar en rood was een probleem. Nou, je ziet het wel behoorlijk rood kleuren, dus we hadden een probleem. Maar daar begon eigenlijk de grote verbouwing van de rivier. Door stuwen te plaatsen in dit deel van de rivier werd die waterstand kunstmatig omhoog gezet. Scheepvaart was geholpen, maar de rivier verloor eigenlijk een heel belangrijk deel van haar natuurlijke karakter. Het stromende karakter viel weg, in ieder geval bij de lagere waterstanden. Het werd ook diep, het water. De ondiepe delen verdwenen. En dankzij die stuwen, dit zijn trouwens wat historische foto's van hoe die stuwen gebouwd werden. Dankzij die stuwen werd de rivier eigenlijk een beetje meer kanaal dan rivier. Een aardig bijeffect was wel dat die rivier toch weer haar oevers natuurlijk begon te maken. Die kalfde oevers af. Dit is een foto bij Assen. En dan zie je allemaal mooie strandjes en leuke, flauwe rivieroevertjes. Mensen recreëren daar ook graag. Je had zelfs een heel mooi hotel wat daar weer over die rivier uitkeek destijds. Maar die afkalving van de rivier die zorgde er ook voor dat boeren hun grond kwijtraakten. En ook daar is op ingegrepen. En dat is niet lichtzinnig gebeurd. Er is op heel veel plekken grote hoeveelheid stortsteen aangebracht. En de rivier werd weer een klein beetje meer een kanaal. De Maas moet van oorsprong, dankzij al die natuurlijke laagtes, een bijzonder tafereel zijn geweest van laagtes en beken en moerassige delen. Dat moet een heel gevarieerd landschap zijn geweest. En dat heeft er ongeveer zo uitgezien. Het zijn een soort relicten die we nog vinden. Maar bijna al die gebieden zijn veranderd. Eerst door het landbouwkundig in gebruik te nemen, maar dan nog wat kleinschaliger. Hè. Dat zijn de bekende maasheggen. Maar uiteindelijk zitten we nu in een periode waarin die mooie waterpartijen, zeg maar, die er waren, die moerassige laagten, eigenlijk doorgegraven geulen zijn, die alleen maar voor de afwatering dienen. Het kristalheldere kwelwater zit er trouwens nog wel in. En de oevers van die natuurlijke watergangen zijn veranderd in maisakkers. En dan nog even, het is geen treurig verhaal dit hoor, het wordt alleen maar beter. Dus ik ga eerst even alle ellende door en dan laat ik zien hoe we dat opgelost hebben. Nog even iets over de bescherming, de hoogwaterbescherming. Als je de kaart van een eeuw terugneemt, dan zie je eigenlijk dat die oude geul die jullie op je hoogtekaart zagen, die oude geul van 10 kilometer lang, die daar op de oevers ligt, die is eigenlijk altijd gerespecteerd als plek die bij de rivier hoorde. Men woonde hoog, gewoon op de natuurlijke hoogte. Er was geen dijk, het was een onbedijkte rivier. En men leefde ook met het water. Een wonderlijke speling van het lot, zou je bijna kunnen zeggen, zorgde ervoor dat tussen 1926 en 1995 er geen hoogwaters waren. En juist in die periode groeiden natuurlijk dorpen, waren er allerlei grote ontwikkelingen. En dat was een periode dat die Maas haar tanden liet zien en mensen langzaam vergaten dat ze in een deel van de rivier woonden. Dat zie je eigenlijk het meest markant in het dorpje Wansum, de kaart van meer dan een eeuw terug. Daar zie je dat die oude Maasarm, die daar in zijn monding zit, eigenlijk vrij breed is. En die wordt langzaam, raakt die dicht. En dat zie je op de luchtfoto ook. Bebouwing, een weg, een supermarkt, een tankstation. Eigenlijk is die natuurlijke ruimte die bij de rivier hoort, daar stroomt ook een beekje, maar het is vooral het domein van de rivier, zit dicht. En toen kwam het hoogwater van 1993 en daarna van 1995. En toen moest er iets gebeuren. En dat was eigenlijk de start van ons project. Niet gelijk, ging nog wat tijd overheen. Maar deze schade en dit onheil eigenlijk noopte ons om maatregelen te nemen. En dat was niet alleen bij ons in het plangebied, maar ook elders. En wat er gebeurde, was dat er dijken werden aangelegd. Nooddijken heten ze in eerste instantie. Daarmee verloren we natuurlijke overstromende wegen. Maar die dijken die moesten uiteindelijk voor zorgen dat de bevolking veilig werd. Maar het waren nooddijken. En die nooddijken werden op plekken gelegd die eigenlijk geen rekening hielden met de ruimte die de rivier nodig had. En dat was de aanleiding voor dit project. Eigenlijk, die dijken pikten zoveel ruimte af van het daadwerkelijke stroombed van de rivier, dat er een probleem ontstond. Een opstuwend effect. En in principe hadden wij eigenlijk in de lijn van al die maatregelen die we in het verleden hebben genomen,
als mensen hadden we hier ook een klein oplossing kunnen bedenken. Gewoon een quick fix, een geultje maken, even iets waardoor die kleine opstuwing, het was maar 10 centimeter, opgelost kon worden. En die plannen werden ook gemaakt. Dus wij begonnen als project eigenlijk met een hele stapel plannen die eigenlijk al klaar lagen. En eigenlijk was de vraag, probeer dat eens te combineren en dan hebben we een project. Een van die plannen was een hoogwatergeul in een van de binnenbochten van de rivier. Daar hadden we dat probleem eigenlijk al helemaal mee kunnen oplossen. Maar deze geul, dat heeft op geen enkele manier meer te maken met de geulen die de rivier van nature daar zou moeten hebben. Als er al geulen zouden liggen op deze plek, dan hebben ze de vormen die horen bij de oorspronkelijke beweging die de rivier gemaakt heeft, bij die oorspronkelijke hoogtekaarten. Die gaven eigenlijk een perfecte aanleiding voor hoe die geulen eruit moesten komen te zien. En ook de dijkenplannen die er lagen. Ja, voor een onbedijkte rivier dit soort dijken introduceren. Het zou de sfeer, de dorpjes, het uitzicht, het aanzicht, het zou het echt behoorlijk raken. Er waren plannen voor wegen en die werden ook door dit soort beekdalen heen getrokken. Ook vanuit hetzelfde idee dat het domein van de rivier en het respect voor zo'n beekdal en voor dat onderdeel van de rivier was langzaam ook een beetje uit het landschap verdwenen. Als je dat niet meer ziet als het deel van de rivier, dan kan je het op allerlei manieren je toe-eigenen en daar maatregelen treffen. En er waren veel gronden ingenomen door zandwinners die eigenlijk van plan waren om daar commerciële zandwinning voor een langere periode te gaan starten. En zo troffen we eigenlijk dat gebied aan. Ook plannen bij een camping, grote zwemplas zou daar komen. En toen hebben we gedacht, we gaan niet dat kleine beetje, wat eigenlijk onze opdracht was, dat kleine probleempje oplossen van die 10 centimeter. Eigenlijk verdient deze plek, met al die kwaliteiten, die verdient gewoon een integraal plan. We moeten dit grootschaliger aanpassen. We gaan niet een paragraafje in de historie van de Maas schrijven, in het Grote Maasboek, maar we willen in dit gebied echt een nieuw hoofdstuk toevoegen. En daarvoor gingen we terug naar die hoogtekaart. Als jullie kijken naar die rode lijnen, dat zijn de plekken waar de dijken eigenlijk dit helemaal van de rivier hebben afgesneden. En ons plan was even simpel maar doeltreffend. Het moet gewoon allemaal mee gaan doen en we moeten beginnen te denken bij hoe deze rivier van nature functioneert en hoe het DNA van deze plek eigenlijk in elkaar zit. En vanaf daar bouwen we als het ware ons plan op, zodat het een logische hiërarchie heeft en er geen omgekeerde maatregelen of ideeën uiteindelijk het DNA van de rivier beïnvloeden. Dit klinkt nu zo vanzelfsprekend om het ook op deze manier op te bouwen en logisch dat je bij het fundament begint. Maar eigenlijk is het Maasdal op heel veel plekken al het resultaat van oneindig knutselwerk gedurende de afgelopen eeuwen. En daar hebben we voor gekozen als project, daar hebben we ook alle steun voor gekregen van alle overheden, want alle overheden deden hier aan mee. Die zeiden, dit doen we gewoon samen. 1 plan in 1 keer goed en we beginnen bij de basis. En dat heeft tot dit plan geleid, met dus een heldere hiërarchie. Het water, daar ging het allemaal om, dat was wel bepalend, maar het landschap was leidend en de economie profiteert. En niet andersom. De economie mag niet opeens gaan bepalen wat er in dat landschap dan allemaal gebeurt. Of mag bepalen hoe dat water zich moet gedragen. Dit is de hiërarchie. Dus als we voor een dilemma kwamen, werd het zo opgelost. En dat is een heel grootschalig project geworden. Die oude Maashaan die is 10 kilometer lang, die heeft 2 mondingen. Er kwamen 2 hoogwatergeulen bij, totaal 400 hectare. We hebben 19 kilometer dijken moeten leggen op hele nieuwe plekken. Jullie zien in zwarte lijntjes dat de dijken niet meer onder het hele gebied getrokken zijn, maar veel compacter om de dorpen, om te zorgen dat de ruimte voor die rivier maximaal was. En ook alle infrastructuur en alle gedoe, zeg maar, wat je eigenlijk liever niet in dat mooie gebied hebt, dat moesten we ook concentreren op de plekken waar het wel thuis hoorde, zoals een rondweg. En daarmee hebben we ervoor gezorgd dat zo'n rondweg om het dorp, wat natuurlijk heel nastrevenswaardig is, je wil geen drukke provinciale weg door je dorp, maar je wil hem ook niet door het Beekdal. En die hebben we uiteindelijk gewoon door het gebied gelegd wat toch al druk is. Consequentie is wel dat je 3 bedrijven moet opkopen, maar met de moed van de bestuurders is dat wel gelukt. Dus hij is er gewoon tussendoor gelegd op een plek waar hij eigenlijk helemaal geen kwaad doet en alleen maar logisch ligt. Die recreatieplas, die is er ook gekomen. Niet als zwemplas, maar een plek om bootjes aan te leggen. Maar die ligt nu in een logische structuur die eigenlijk in de geomorfologie van dit gebied besloten ligt. Die ligt nu heel mooi aan de monding van de hoogwatergeul. Je ziet hem op dit plaatje bijna niet, maar hij is niet eens veel kleiner geworden. En hij lijkt ook een klein beetje op de historie, die al bij de steentijd begon. En het aardige is van het werken volgens de geomorfologie is dat je ook de oude vindplaatsen en het bodemarchief heel erg goed kan sparen. Dus we hebben op deze manier ook heel veel bodemarchief kunnen sparen, vindplaatsen kunnen behouden.
En we zijn van dit soort ontwerpen die helemaal tegen het DNA van de rivier ingaan, zijn we afgekomen. En die hebben we kunnen vervangen door ontwerpen die veel meer te maken hebben met de geomorfologie die er al lag, het DNA van de plek. En die automatisch ook de onderdelen weer bieden die de Maas zelf verloren was. Want ik had het over die diepe gestuwde rivier waar het zonlicht niet meer op de bodem komt. Deze geulen zijn ondiep, zand op de bodem, zonlicht dringt daartoe door. En dit zijn de plekken waar al die libellen en al die beesten die net werden vertoond, die rijkdom, die natuurlijke rijkdom, die zit dan misschien niet in de Maas hoofdbedding of in het zomerbed. Maar dit was de plek waar het wel allemaal terecht kan. En dat komt ook allemaal terug, want dit hebben we gewoon gemaakt, het ligt er en het werkt. We zijn ook van dit soort ingrijpende dijken afgekomen. Door af en toe gewoon te beslissen met elkaar, niet alles hoeft even zwaar beschermd te worden. We kunnen ook met maatwerk sommige ontwikkelingen beter helpen en het aanzicht van zo'n charmant dorpje als Broekhuizen beschermen. En iets waar we heel trots op zijn, is dat we de grond die we nodig hadden om de verruiming te realiseren, om de ruimte voor de Maas te maken, die grond hebben we gebruikt om niet een klassieke dijk te leggen die gewoon gekopieerd zou zijn uit het Rijngebied. Maar hier hebben we dijktypen meegemaakt die heel erg passen bij dit terrassenlandschap, wat voorheen onbedijkt was. We hebben eigenlijk dijken gemaakt die je niet ziet. Als we nu rondleiding geven in dat gebied, moeten we gaan uitleggen wat we gemaakt hebben, omdat je eigenlijk niet meer ziet wat we gebouwd hebben. En een van de voorbeelden is deze. Hier is dus in plaats van een klassieke dijk is een verhoogd gebied gemaakt. Een soort relief, wat heel erg past bij dat terrassenlandschap. En er gaat niet eens een dijk achter. Ik zou bijna kunnen zeggen, er zit een dijk onder, maar dat is niet zo. Deze grond doet hetzelfde als een dijk. Alleen je kan hem gewoon blijven benutten. Hij past logisch in je landschap. De boeren kunnen hem blijven benutten. En hij is al die dagen, dat zeggen we ook wel eens, alle dagen van het jaar heb je hier plezier van. En niet alleen als het hoogwater is. En Wansum zelf, dat moest er natuurlijk ook van komen, heeft een hele grote transformatie doorstaan. Wansum zat natuurlijk dicht, moest gedotterd worden. Hè. Daar moest echt even ruimte komen, want dat water moet er door. 200 meter breed water komt eraan als het hoogwater is. En dat moet er door kunnen. Nou, dat is een hele grote transformatie geweest. En we hebben ook heel geïnvesteerd in mooie bruggen. Vanuit het idee, we kunnen wel iets wegnemen, maar we moeten ook iets terugbrengen waar mensen over 50 of 75 jaar van zeggen dat dat mooie dingen zijn, dat dat goed gebeurd is door deze generatie. En dat zijn dus hele ingrijpende werken geweest. Mensen zijn ook wel geschrokken van de omvang, maar nu het er eenmaal ligt, ook zo'n beekdal, zo'n uitstroomopening, een heel nieuw beekdal, wordt het ontzettend gewaardeerd. En hebben we ook eigenlijk een hoofdstuk, zoals ik zei, toegevoegd aan het boek van de Maas. En hebben we het dorp eigenlijk een hele nieuw gezicht gegeven. En ook het natuurgebied wat daar ligt heeft een heel natuurlijk karakter. Je hebt niet het gevoel dat je daar in een rivierkundige maatregel wandelt. En dan even een klein stapje naar de... Dit zijn trouwens voorders, die hebben we ook maar gewoon teruggebracht. En niet omdat we het nou zo leuk vinden voor die fietsers. Maar de wegen moesten omlaag. Daarmee kunnen ze overstromen. En dan zitten we eigenlijk weer terug in de oude tijd waar wegen gewoon konden overstromen 1 of 2 dagen per jaar. En dan komen we er eigenlijk achter dat het ook best wel leuk is als dat gebeurt. Heel bijzonder was, toen we het werk net opgeleverd hadden, echt de inkt was nog niet droog, kwam dat hoogwater van juli. Volle bak. En het hele project ging ook vol functioneren. Dus het was echt een gigantische test die we hebben gehad. En die hele oude Maasarm die vulde zich. En wij stonden daar toch wel een beetje met de knikkende knietjes te kijken of het allemaal werkte. Het heeft zich goed gehouden. De mensen waren daar erg over te spreken en de ingenieurs ook gelukkig. Het heeft allemaal zijn functie gehad. Het heeft ook ervoor gezorgd dat 1 en waarschijnlijk 2 dorpen niet overstroomd zijn. Dus ook de verruimende maatregelen hebben hun dienst gedaan. En een markant verschil, dan maak ik even nog een klein bruggetje naar de overkant. Als je dan in Wansum kwam, waar net al die maatregelen waren genomen, daar was een soort hoogwaterfestival gaande. Iedereen zat daar een beetje te koekeloeren, het terras had zijn stoelen buiten gezet. Iedereen zat lekker aan het bier te kijken hoe dat water daar kwam. Als je de brug overging naar Wel, tegenovergelegen dorp, die nog niet zo'n dijkversterking had, grote stress. Alleen maar angst en zorg dat dat gebied zou overstromen, omdat die oude dijken het niet meer hielden. En eigenlijk logischerwijs is hetzelfde verhaal, en dat vind ik misschien nog wel minstens zo'n groot succes, dat zo'n verhaal dat je het gebied gewoon in 1 keer goed moet aanpakken en in 1 keer goed moet inrichten. Dat verhaal heeft er eigenlijk voor gezorgd, dat verhaal van net, dat ook aan de overkant niet zomaar een dijkversterking wordt gemaakt, maar dat er echt wordt nagedacht, hoe zit dit gebied in elkaar? En daar is
bijna een vergelijkbare situatie aan de gang. Als je die rode lijnen ziet, dat zijn de dijkringen. Die klemmen de Maas heel erg in. Het water stuwt daardoor erg op bij zo'n hoogwater. Dat is ook heel erg gebeurd bij het laatste hoogwater. Een soort fuik waar het water in terecht komt. De gele lijn is de breedte die je moet hebben. De paarse lijn, roze lijn, dat is de brug die al gebouwd is in de jaren 70. Die heeft al die rivier echt heel erg teruggebracht. En de rode pijlen die geven aan wat de dijken hierin betekenen. Nou, je hoeft niet gestudeerd te hebben om te weten dat dit een knelpunt is. En Ooije-Wansum deed dit al, dus de overkant heeft dit al voor gezorgd. Een klein beetje van het water werd omgeleid, maar in wel moeten we eigenlijk ook zorgen dat het gebied goed mee gaat stromen. En dat klinkt ook weer simpel, pijltje op de kaart zou je zeggen, gaan we doen. Maar als je nu in dat gebied kijkt, dan ligt daar een provinciale weg die met zijn hele grondlichaam dwars op die stroom ligt. Het water kan er helemaal niet doorheen, dus waar die pijl staat moet echt een brug komen. En dat zien jullie hier op die foto als een soort bomenrij. Daarachter gaat een provinciale weg schuil. Maar ook hier hebben de bestuurders gezegd, we doen het hier in één keer goed. De dijkversterking wordt gecombineerd met de rivierverruiming. En we gaan dat gebied in één keer goed op orde brengen. En dan hebben we natuurlijk een hele belangrijke uitdaging met een kasteel. Prachtig kasteel wat hier ligt, ook in goede staat. Het is goed onderhouden door de huidige eigenaar en gebruiker. En dat komt buitendijks te liggen. Binnendijk zou het helemaal verdwijnen achter de grote dijken en zou je er niks meer van zien. En zou het ook helemaal niet meer bij zijn oorspronkelijke plek horen. Want dan wordt het echt bij het dorp getrokken, terwijl deze burg van oorsprong echt in die laagte lag en doelbewust. Maar buitendijks betekent wel dat je moet beschermen. Moet dit erfgoed, dus een rijksmonument, moeten we ook goed gaan beschermen. Dus dat is de uitdaging waar we nu voor gesteld staan. Om eigenlijk dit gebied rondom dat kasteel een zodanige metamorfose te geven dat dat past bij de uitstraling van het kasteel. En tegelijkertijd te zorgen dat het kasteel goed genoeg beschermd wordt. Misschien niet helemaal op dezelfde wijze als het dorp beschermd wordt, maar wel met maatwerk zodanig dat we dit erfgoed kunnen behouden. En ook andere onderdelen, wat ook een optelsom is van beslissingen uit het verleden, die kunnen we daar in één keer goed vormgeven. En je ziet ook, en dat vind ik het mooie, dat de mensen aan de overkant van de rivier, die komen natuurlijk heel vaak bij Ooije-Wansum, daar fietsen ze en daar wandelen ze. En eigenlijk, ook al is het veel ingrijpender en dan gaat het langer duren en wordt hun hele omgeving uiteindelijk ook verbouwd, toch hebben ze allemaal zoiets, doe dat maar. Want dan hebben we iets waar we hebben, misschien duurt het wat langer en levert het meer hinder op. En is het ingrijpender dan we in eerste instantie voor ogen hadden. Maar het idee van, dan maken we een nieuw hoofdstuk en dan voegen we echt een nieuw hoofdstuk aan ons dorp toe, in plaats van weer een soort quick fix. Die gedachte begint nu in dat Noord-Limburgse echt post te vatten. En dit is dan het plan waarmee we aan de slag zijn. Een heel samenhangend plan met nieuwe dijk, tracés, compact om de dorpen. Een mooie brug, zorgen dat dat water daar fatsoenlijk tussen die twee dorpsdelen door kan. En uiteindelijk ook een terreininrichting. Niet allemaal zoals Ooije-Wansum. Hier moet natuurinclusieve landbouw ook een functie krijgen. Dus het is niet altijd hetzelfde recept. Maar landschappelijk gezien wordt het wel één samenhangend, logisch ingericht gebied. En dit zijn de eerste plaatjes. Ik weet niet of het helemaal zo wordt, maar dit zijn de plaatjes waar de gemeente al trots mee rondstapt om te zeggen, en dit is wat we gaan bouwen daar. Tot zover mijn bijdrage. Ik kan jullie niet helemaal goed zien, maar zijn er vragen? Nou ja, nou kan ik jullie wel zien. Zie je iemand? Oh. Dankjewel. Er was een heel mooi betoog. Inderdaad, het is een prachtig project, Ooije-Wansum. Bij Arsen en bij Well inderdaad de dijkverhogingen. Maar ik ben heel benieuwd wat er gaat gebeuren met het tussenliggende dorp, Wellerlooy. Daar waren afgelopen zomer daar problemen, waar eigenlijk voor mijn gevoel niks aan gedaan werd. Dus ik ben heel benieuwd naar de plannen daarvoor. Ja. Ik woon daar ook, dus dan moet ga ik als burger antwoorden of ga ik als waterschap antwoorden? Welk antwoord wil? Wil u het burgerantwoord of het waterschapsantwoord? Als burger. Burger. Nou, als burger, het is een beetje wonderlijk dat ergens moet je beginnen als overheid. Dus je begint allemaal met deze gebieden hebben al een primaire status, die hebben al een kering. En Wellerlooy heeft gewoon geen kering.
En nu is eigenlijk, de regel is nu, als je geen kering hebt, dan ben je buitendijks. En buitendijks blijft buitendijks. En als burger is dat een beetje een rare, denk ja, wat weet die Maas nou, wat maakt die Maas nou uit of ik buitendijks was of dat ik beschermd wil worden of niet. Maar dat is de lijn die vanuit het waterschap en vanuit Rijkswaterstaat nu geldt. Dus dat betekent dat er eigenlijk geen plannen op stapel liggen voor Wellerlooy. En dat Wellerlooy denkt, ja, wacht even, dat is niet helemaal fair. En er is dus ook wat in mijn dorp. Uw dorp ook, of niet? Zijn wij dorpsgenoten? Ik ben geboren in Wellerlooy, 50 meter van de Maas. Oh, kijk, nou ja, er zoomt al wat rond. En dat is nog niet afgelopen. Ik denk dat mensen daar geen genoegen mee nemen dat er helemaal niks gebeurt. En het waterschapsantwoord is gewoon, we moeten alle ruimte die er voor de rivier is en die nog niet afgepakt is, want dat was ook een kaartje wat voorbij kwam, dat moeten we respecteren. En we kunnen het niet hebben om nog steeds meer ruimte af te snoepen, want dan kan het water helemaal nergens meer heen. Ja. Maar langs de Rijksweg is bijvoorbeeld nog 20 jaar geleden een maasduin afgegraven, wat wel een stuk bescherming was. Ja, ik denk dat daar in die periode, 20 jaar geleden, toen was wel dat hoogwater geweest, of niet? Dat was na het hoogwater van 95. Oh ja. Ja, nee, meer richting Arsen. Er worden allemaal lokale kennis uitgewisseld hier, want er zit nog een lokale iemand. Ja, de manier, als je nu ziet in welke vaart de volkeren de primaire keringen worden aangepakt en hoe dat allemaal geregeld is en waar het geld vandaan komt en hoe dat is onvergelijkbaar met hoe de gebieden nu ervoor staan die niet in die, vanwege het feit dat ze nu niet bedijkt zijn, zitten die gewoon niet in die rush. En dat moet, ik kan er ook niet anders antwoorden dan, daar is ook niks voor geregeld. Behalve dat de gemeente verantwoordelijk is samen met de veiligheidsregio als het echt hoogwater wordt. En dat er op dit moment alleen maar een hoge mate van zelfredzaamheid wordt gevraagd van mensen. Ah, bootje. Bootje. Ja, ik had bootje niet gezien. Ik denk bootje. Heeft er nog iemand een vraag? Hallo. Wat dat jullie doen vind ik fantastisch. Dat je dus meer ruimte aan de rivier geeft. Aan het rivierlandschap. Maar dat is vooral dus om het water, dat komt vanuit het achterland, zal ik zeggen. Maar hoe sta je tegenover het land, het water, dat dus vanuit de stijgende zeespiegel Nederland bedreigt? Dat wordt nu dus vooral nog opgehouden door de allerlei keringsmuren die er zijn en hoge dijken enzovoort. Is dat ooit iets van te realiseren naar de toekomst toe? Om Nederland nog wat langer te laten meegaan. Om het zo te zeggen. Wat een vraag. Ja, dit gaat mijn functie en mijn kennis ver te buiten. Dus dat gaat, ik als burger zie ik zeg maar ook al die vergezichten van wat Nederland zou kunnen zijn en hoe het misschien moet. Ja, ik kom dus uit Vlaanderen. Ik woon langs de Schelde, snap je? Ja. En dus Vlaanderen heeft de moed gehad, mag ik wel zeggen, om dus de Schelde om de zeemonding niet af te bakenen. Dus de Schelde mondt spontaan uit in de Westerschelde en ontvangt de zee met eb en vloed. Die eb en vloed die gaat dus tot 150 kilometer diep in Vlaanderen. Die wordt dus in Gent tegengehouden door een sluis. Maar dus via de Ruppel en de zijrivieren van de Ruppel dringt die dus heel diep het binnenland in. Dus tot in de Kempen, noem maar op. Hè. Ja. En men is dat dus nu heel veel overstromingsgebieden aan het maken om dat dus allemaal te realiseren met verschillende soorten systemen. Dat men zelfs bressen in de dijk maakt om dus eb en vloed spontaan te laten binnen- en buitenstromen. Ja, ik heb nog mogen meewerken aan dat plan in Antwerpen, hè, want er is ook een heel hoogwaterplan gemaakt. Ja. Dus maar inderdaad, die vrije verbinding, die is in Nederland op heel veel plekken natuurlijk opgeheven of maar geknepen, zeg maar, in stand gebleven. De Westschelde hebben wij natuurlijk ook nog, maar de Oosterschelde is al geknepen en andere zitten gewoon helemaal dicht. Ja. En ja, ik denk alles wat ik daarover zeg, dat is niet helemaal gepast, want dat is echt het vakgebied van anderen. Ja, oké. Zo lang. Ja, jij bent de organisator. Ja, de rest van de vraag is misschien nog voor na afloop. Ik onthoud vooral dat u veel gebouwd heeft en veel gemaakt heeft, maar wellicht is er ook iets niet gebouwd.
Dat is nog een vraag die ik had. Jullie hebben een heel nieuw landschap gemaakt, maar zijn er ook keuzes gemaakt aan randen of zo om iets niet aan te leggen? Is het allemaal uit noodzaak gebeurd of ook uit opportuniteit? Van we maken meer dan dat noodzakelijk is? Of is er ook soms voor gekozen om iets niet aan te pakken? Ja, eigenlijk wat we gedaan hebben is de toekomst heel erg naar voren gehaald. Dus we hebben niet 10 of 15 jaar vooruit gekeken wat gebruikelijk is, maar we zijn echt 50 tot 100 jaar vooruit gaan kijken. En eigenlijk hebben we daar alle relevante plannen die gewoon toch een keer gemaakt moesten worden, hebben we in ons plan verwerkt. Dus wat dat betreft hebben we de koek heel groot gemaakt en gezegd, ja, we gaan gewoon, we moeten gewoon met elkaar zorgen dat dat in één keer goed gebeurt. We hebben ook dingen gesloopt. Dat is niet hetzelfde als niet maken, maar we hebben echt harde keuzes gemaakt. Zeg, ja, er zijn uiteindelijk 13 panden gesloopt en verdwenen uit het gebied. Die lagen gewoon op de verkeerde plek of niet hoog genoeg. En we hebben toch ook wel een harde keuze gemaakt dat landbouw als functie in dat centrale lage deel, dat niet meer aan de orde was. Dus daar is een transformatie geweest naar een natuur, van landbouw naar natuur. In de hogere delen hebben we juist boeren een kans gegeven om op betere en hogere grond te komen zitten. En het is niet zo dat we hebben gezegd, nou, kom met alle plannen en we voeren alles uit. Maar ik ken geen ander project waar zoveel verscheidenheid in de scope is terechtgekomen, zoveel verscheidenheid in de doelstelling terechtgekomen is als in dit project. Want dat was infrastructuur, er was een havenontwikkeling, er was een natuurontwikkeling, er was dijkversterking, er was rivierverruiming. En nog steeds is dat de reden waarom dit project ook heel veel aandacht krijgt. Dat we erin geslaagd zijn, dat is ook heel actueel nu, hè? Dat we erin slagen om al die beleidsterreinen die gewend zijn alleen maar hun eigen onderdeel zo goed mogelijk te proberen te pluggen, dat in ieder geval hun onderdeel lukt. Dus dat scheepvaart lukt, of dat hoogwaterbescherming lukt, of dat dijkversterking lukt. Wij zijn erin geslaagd om toch al die partijen te verenigen. En we hebben ook altijd gezegd, jullie krijgen nooit allemaal een 9 of een 10 voor je eigen onderdeel. Maar als we allemaal een 8 halen, dan krijgt het gebied ook een 8. En als één iemand een 10 haalt, dat betekent dat iemand anders een 6 haalt. En dat ga je in het gebied ook zien. En met die gevleugelde woorden hebben we de consensus bereikt in dit gebied. Dankjewel.